katje. Ja, jullie weten het al, hè? Ja, dat vind ik wel heel goed hoor. En hoe kan het dat jullie dat weten dan? Hoe kan dat dat jullie dat verhaaltje kennen? Ja, maar wie heeft het verhaaltje voorgelezen voor jullie? Mijn juffrouw is het. Oh, juffrouw. Oké. Kijk. Mama uil zit met klein uiltje helemaal boven in de nest. Ik wil even staan. Nee, ja, maar dan kan de kindjes achter jou niks zien. Dus jij mag straks wel weer gaan staan. Maar eerst met verhaaltje luisteren gaan we even zitten. Ja? Mama uil zit helemaal boven in de nest. En klein uiltje ook. Maar klein uiltje, die zit een beetje van Die wiebelt een beetje, hè? Als dat maar goed gaat. Oeh, maar daar heb je het al. Boem. Ja. Ja, dat gebeurt er dan, hè? Boem, hè? Ja. Oh. Boing. Boing. Ja. Zegt de juffrouw al. Wat is dat nu? En zien jullie nog wat meer op de platen hier? De beer. En wat zien we meer? Een konijn. Ja, en wie ziet er nog wat meer? Ander, ga maar zitten. Ander. Ik hoor. Even zitten, Ander. Nou, mag iemand anders. Er is nog één dier. Mag iemand anders nog een dier opzoeken? En die is maar heel klein hoor. Die vind je me zo niet. Zoek maar eens op. Ja, de eekhoorn. En wat hadden we nog meer? De haas. En de beer. En de... Er is nog één. Heel goed kijken, Dani. Heel klein. Ja, de kikker. De kikker. Die was er ook nog. Die is gevallen. Ja. Nee, de uil is gevallen. Waar zit de Dani? Oh. Goed hoor, jongen. Gaat het? Vraagt de eekhoorn. Gaat het? Ik ben mama kwijt, piept de kleine uil. Ik weet niet waar mama is. Geen paniek, vriendje. Ik vind jouw mama wel. Hoe ziet jouw mama eruit? Hoe ziet jouw mama eruit? Mijn mama is heel groot. Zo groot is mijn mama. Kijk, hij doet het. Vleugels, zo groot is mijn mama, zegt de kleine uil. En de eekhoorn zegt, ik weet het. Kom maar met me mee. Gevonden, hier is jouw mama. Want dit is een klein. Nee, niet kapot. Uiltje. En dit is een hele grote. Beer. Ja, dat kan. Beer. Dat kan allemaal niet zijn. Nee, piept klein uil. Dat is mijn mama niet. Mijn mama heeft puntige oren. Ja, mijn mama heeft puntige oren. Even heel goed zo. Puntige oren. Jullie kunnen ook zo doen. Puntige oren. Puntige oren heeft mama. Zulke puntige oren heeft mama. En een eekhoorn die zegt, ik weet het. Roept de eekhoorn, kom maar met me mee. Nou, de eekhoorn helpt wel goed te zoeken, hè? Ja. Gevonden. Hier is jouw mama. Lijkt ook wel op de kleine uilen, hè? Ja. Dus we gaan verder zoeken.
Nee, piepskleine El, dat is mijn mama niet. Mijn mama heeft hele grote ogen. Kijk zo. Ogen. Ogen. Hele grote ogen. Ja. Ik weet het, roept de eekhoorn. Kom maar met me mee. Gevonden, hier is jouw mama. Nee. Nog niet? Kijken. Dit is de kikker, hè? Ja. Mag ik schouder maken? Oh, toch wel even? Nee, wacht. Ja, nou, dat mag straks misschien nog wel even. Dat doen we straks nog even. Ik zie het ook zo. Dus dit is de kikker, dit is mama niet. Nee. Nee, piept kleine El. Dat is mijn mama ook niet. Ik ben mijn mama kwijt. Dan zegt de kikker. Jongens, wacht maar eens even. Ik weet wel waar jouw mama is. Zo. Loop maar met me mee. Jouw mama is jou overal aan het zoeken. Kijk, de kikker gaat voorop. Kwak, kwak. En dan de kleine uil. En dan de eekhoorn. Ik zie jou. En dan wijst de eekhoorn. Dankjewel. Dat is lief. En de kikker wijst daar naartoe. Is dat jouw mama? Ja. Ja. Is dat jouw mama? Ja. Ja, ja! Dat is mama! Dat is mijn mama! Kijk eens, mama had ook wel een traantje. Die huilde al een beetje. Die dacht, oh, waar is dat klein? Waar is mijn klein uiltje? Maar ze vinden elkaar toch weer terug. Heel erg bedankt, jongens, zegt mama uil. Gaan jullie met ons mee naar mijn nest? We hebben hele lekkere koekjes. Ja, graag, zegt de eekhoorn. Wij vinden koekjes het allerlekkerste wat er is. Ik word hier niet meer. Kijk eens, zitten ze allemaal met z'n allen in de nest. Dan zitten ze lekker koekjes te eten. Njam, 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 njam. Heerlijk. Ja, kleine uil is alweer moe, hè? Amber, ga je gaan alweer. Oeh. Als dat nou goed gaat. Dan ga je weer. Oh jee, daar gaat hij bijna weer. Als dat maar goed gaat, ze gaan kijken allemaal naar het kleine uiltje. Gaat dat wel goed? Nee. Ik denk het wel, hè? Ze passen allemaal heel goed op het.